Dit project staat in het bestuursakkoord. Dat is in 2019 is dat ook voor getekend. Dat dit meldpunt opgestart moet worden. Het is begonnen als pilot eind 2019 en tot begin maart 2020. En toen was wel het idee dat het door de keten zelf gedragen zou worden. Dus dat betekent dat, laten we zeggen, een medewerker van jeugdzorg of CEG binnen hun caseload een x-aantal uren heeft om bezig te zijn met huiselijk geweld en kindermishandeling. Nou, bleek bij de evaluatie dat dat te weinig was. Dus toen is er dus besloten, het openbaar lichaam, om een meldpunt op te starten. En dat is 1 juli 2020 opgestart. Wij willen ook zeker de pleger spreken, omdat zijn kant ook belangrijk is. Zijn verhaal is ook heel belangrijk. Het is niet alleen maar horen van wat die mevrouw zegt, maar het is ook te horen hoe hij het ervaart. Wat heeft hij nodig? Maar hij heeft ook een probleem. En alleen maar te kijken naar één kant van het verhaal, dan ga je alleen maar focussen op één gedeelte. Maar het is heel goed om ook te horen, wat heeft hij nodig? Of soms is het, wat heeft zij nodig? Hè? Want het is niet altijd alleen maar dat plegers mannen zijn. Het kunnen ook vrouwen zijn. Ik geef u de kans om mensen gebruik te maken van de meldpunt Gyami. Gyami is 24 uur bereikbaar. We hebben een piket. Dus we kunnen ons ten alle tijden bellen. We hebben dus die 0802 0802 nummer. Vandaag gaat het ook live als het helemaal goed lukt. Maar het kan ook zijn dat daar ook een beetje dus wat kleine probleempjes zijn. Je hebt kinderschoenen? Ja, dat kan. Geef ik direct het piketnummer ook 1 keer door. En dat is 777 2263. Ik herhaal de nummers nogmaals. De gratis nummer 0802 0802. Als we daar niet op te bereiken zijn, gewoon bellen 777 2263.